Het is altijd een droom van de mens geweest om aan de aarde te ontsnappen. En al vroeg beseften de pioniers dat de raketmotor daartoe kansen zou kunnen bieden, ook al waren de eerste proefnemingen vaak weinig hoopgevend. Na de Eerste Wereldoorlog experimenteerden overal in de wereld mensen serieus met die veelbelovende krachtbron. In Amerika Goddard, in Rusland Avavnito en in Duitsland Max Valier, von Opel en Riedel. Dit wordt het verhaal van een geniale Duitser die erin slaagde die eeuwenoude droom van de mensheid tot werkelijkheid te maken. Hij opende met als uitgangspunt het doel heiligt de middelen de weg naar de ruimte. Hij ontwikkelde een raket die krachtig genoeg was om de mens buiten de aantrekkingskracht van de aarde te brengen. Om dat doel te bereiken maakte hij een verschrikkelijk wapen voor politieke moordenaars en trad hij vervolgens in dienst van de vroegere vijand. Maar zijn obsessie werd realiteit. De mens veroverde de ruimte. De naam van die bezeten pionier, Wernher von Braun. Aan dit programma werkten mee Dr. Wernher von Braun, generaal Dornberger, RAF-piloot Raymond Baxter, de heer Schouten uit Den Haag, de heer Van Boven, de heer Kleine Toereers uit Luttenberg, generaal Toftoy, een Amerikaan, Dr. Magnus von Braun, oud-generaal Medeiros, Dr. Kurt Debus, Dr. Helmut Gottrup en professor Stuhlinger. Wir waren damals auf dem Schießplatz Kummersdorf südlich von Berlin tätig. Und da waren 2 Schießbahnen und wir hatten eine kleine Versuchsanstalt zwischen den beiden Schießbahnen. Wir brauchten einfach mehr Platz. Zu derselben Zeit kam die Luftwaffe an und bezeugte auch ein gewisses Interesse an unseren Raketentriebwerken. Da suchten wir halt eine neue Lage. Und in Peenemünde hat mein Großvater mal früher Enten geschossen und meine Mutter sagte mir, fahr doch mal rauf und zieh dir das an. Wir brauchten einen Platz an der Ostsee, wo man die hinterpommersche Küste lang schießen konnte und da Vermessungsbasen aufbauen konnten. Und ich kann nur sagen, es war Liebe auf den ersten Blik. Het Duitse raketprogramma met als doel een lange afstandswapen startte in 1932 in het Duitse Oostzeeplaatsje Peenemünde. Daar werden de eerste proefraketten gebouwd. Ze werden met een speciale verf ingesmeerd, zodat men ze in het water weer kon opsporen voor nader onderzoek. Peenemünde was een ideaal proefstation. Een verlaten kuststrook van 300 kilometer met voor de kust het eiland Ooi als een bijna perfecte lanceerplaats. In 1939 werden de eerste experimentele raketten met een veerboot naar het eiland gebracht. Tot dat moment werkten Wernher von Braun en zijn specialisten in de tekenkamers en laboratoria. Daar werden de modellen ontworpen. De eerste volwaardige raket, de A3, had een gewicht van maar 900 kilo en bereikte een hoogte van slechts 300 meter. Bovendien bleken de stuurvlakken te klein voor een aanvaardbare stabiliteit. De eerste modellen waren uitgerust met parachutes, zodat men ze na de lancering weer kon bergen en onderzoeken.
Tussen 1939 en 1942 bouwden de verzamelde Duitse specialisten 25 zware raketten van het verbeterde type A4, dat door de nazi-propagandist Goebbels dreigend de V2 werd gedoopt, de vergelding. Na 7 jaar experimenteren waren de resultaten strategisch zo hoopgevend dat de nazi's aan het raketprogramma de hoogste prioriteit gaven. Ik glaube, das Leben eines jeden Menschen besteht aus dem Lernen von seinen eigenen Fehlern. Und ich glaube, es wäre lächerlich zu sagen, dass ich alle Entscheidungen genauso machen würde, wenn ich sie nochmal zu machen hätte. Het verdrag van Versailles verbood de Duitsers herbewapening. Maar over raketten werd daarin niet gesproken, omdat ze nog onbekend waren. Hitler zag zijn kans schoon. Hij zocht contact met de Duitse ruimtevaartpioniers van de zogenaamde raketclub. Zijn doel was niet de ruimte, maar een wapen. De raketclub kreeg het aanbod dat het Duitse leger alle experimenten zou betalen. En de heren aanvaarden dat aanbod. En zo concentreerden de nazi's alle pioniers in Peenemünde, waar zeer geheime werkplaatsen werden gebouwd. Wernher von Braun kreeg de leiding van de proefnemingen en hij koos de plaats waar ze werden gedaan. Hoewel de raketclub over bijna onuitputtelijke financiële middelen beschikte, mislukten aanvankelijk nogal wat proeven. Oud-generaal Walter Dornberger, de militaire commandant van het project die later in Mexico woonde, herinnerde zich. We didn't have any success. Everything failed. When we launched something, it failed, dropped down, and we didn't know the reasons. At that time, we didn't have any telemetering in it. No instruments to discriminate, gave us status what happened. We had to think about what could have happened. And the more people were, the more ideas what happened showed up. And it cost a lot of money. Peenemünde was one of the most expensive experimental stations in the world. We spent already to 1942 more than 300 million marks, gold marks, in that enterprise. And I got told an hour before this launching was dated on the 3rd of October 1942, if you don't succeed today, we have to cancel Peenemünde and get the people all drafted in the army. Now it was a question to live or to die. I was watching through a pair of binoculars, and I just kept my fingers crossed that I wouldn't all of a sudden see a fireball in the sky, and all I can see it is wind and wind and wind. It went and finally made it. This day will be remembered as the day when spaceflight was born. In 1943 is de V2 operationeel. Toch mislukten nog experimenten. Zo belandde er één in Zweden en een andere in Polen. Het Poolse verzet waarschuwde de Britse geheime dienst. En de Britten slaagden erin de brokstukken uit Zweden en Polen naar Engeland te halen en daaruit een V2 te reconstrueren. Toen beseften de geallieerden met schrik dat de Duitsers over een wapen beschikten waartegen ze geen verweer hadden. Volgens de officiële lezing ontdekten de Britten bij toeval de broedplaats van de V2's. Een bommenwerper zou tijdens een verkenningsvlucht in het voorbijgaan Peenemünde hebben gefotografeerd. Een andere lezing is dat de Engelsen een Duits codetelegram hebben ontcijferd. Het resultaat was in elk geval dat op 17 augustus 1943 een vloot van 571 bommenwerpers op weg ging naar Peenemünde.
De verliezen waren rampzalig. 41 vliegtuigen, meer dan 200 man vliegend personeel. Maar Peenemünde werd zwaar getroffen. 1500 brisantbommen verwoesten meer dan de helft van alle installaties. 735 Duitsers kwamen om het leven. Wernher von Braun, die de aanval al lang had verwacht, en de meeste specialisten ontkwamen. Ze weken uit naar onderaardse werkplaatsen, zoals bij Nordhausen in Oost-Duitsland, waar de wapenproductie werd voortgezet. Maar wat de Britse luchtaanvallen niet lukte, de wapenproductie te stoppen, slaagde bijna door een droom. De Führer Adolf Hitler had een nachtmerrie waarin hij zag dat de V2's Engeland nooit zouden bereiken. En dus gaf hij veldmaarschalk Göring opdracht de fabrikage van de raketten onmiddellijk te staken. Von Braun en zijn mannen namen daar geen genoegen mee. Ze zetten bliksemsnel een filmpje in elkaar van geslaagde lanceringen. En ze nodigden Hitler uit om hem daarmee te overtuigen van hun voortreffelijke prestaties. Dit was dat filmpje. Hitler was enthousiast en riep: voortaan zijn Europa en zelfs de wereld te klein voor een oorlog. Met dit wapen kan de mensheid zich feitelijk geen oorlog meer permitteren. Hij gaf onmiddellijk weer de hoogste prioriteit aan de productie van V2's. On September the 8th, 1944, there was a particularly loud bang in London. It came without warning, out of a clear blue sky. It caused exceptional damage and casualties. It was the first V2 to hit London, and it had been launched near The Hague in Holland. But even knowing what it was left the problem of what to do about it. Our brief was to make it as difficult as possible for the V2 operators in Holland all the way from The Hague to Den Helder. We attacked targets supplied at very short notice by the intelligence service working in Holland. We patrolled. We shot anything that moved because we were assured that only collaborators and Germans had fuel for road vehicles. We did low-level attacks on bridges and roads and communications. And we dive-bombed launching sites, which fortunately were usually in the country, but unfortunately very difficult to spot. On one particular occasion, my logbook tells me it was February the 14th, 1945, we attacked a target just north of The Hague, and after diving in, dropping our bombs and coming back at 0 feet, imagine my absolute astonishment when at a range of about 600 yards, I suddenly saw this V2 coming up from the wood which we had just bombed very slowly right in front of us. Indeed, it was such an incredible sight and so unexpected, I couldn't do very much about it. But my number 3, a little Scotsman called Cupid Love, who was away on my right, was quick enough on the trigger actually to fire at this V2 as it climbed slowly out of the wood. As far as I know, it goes down in history as the only occasion ever when a conventional aeroplane attacked a rocket in flight. Dit is precies de plaats waar de Engelse vliegers op 14 februari 1945 de grootste verrassing van hun loopbaan beleefden.
terwijl deze jongens hier in die Spitfires boven Wassenaar cirkelden, was er ineens een lancering vond op plaats van een V2. En dat moet je je dan voorstellen, dat je daar zo'n gevaarte daar de hoogte in ziet gaan. Hè, tussen de mensen dus die deze vliegende bommen dus komen lokaliseren. Dat was voor die mensen natuurlijk een enorme, bijzondere ervaring. Hè. En ze hebben ook daar kennelijk ook wel al de mogelijke wapens die ze bij zich hadden op leeggeschoten. Vanaf deze plaats is die eerste V2 gelanceerd, hè, in september. En die is dan ook op Londen terechtgekomen met al zijn narigheid en ellende. Ik heb bijzondere herinneringen aan die eerste lancering. En dat is geweest op 8 september 1944, op een vrijdagavond, als ik het wel heb, in de vooravond. Ik dacht dat het 6:30 was, toen wij in Den Haag opgeschrikt werden door een geweldig donderend geluid. Dat was als het ware over Den Haag heen golfde. En wij, vader, moeder en een broer van mij en mijn zus, wij naar buiten vlogen, de lucht in keken en toen een geweldige condensstreep zagen verdwijnen in westelijke richting. Onmiddellijk daarna gevolgd door een tweede lancering kennelijk van een raket. Dat begrepen we wel onmiddellijk. Ik ben toen naar binnen gevlogen. Ik had mijn fototoestel klaar liggen voor allerlei gebeurtenissen. Je weet, we hadden net Dolle Dinsdag achter de rug. En daar had ik wat foto's gemaakt. En ik vloog naar binnen. Ik heb toen een bijzondere opname naar mijn oordeel gemaakt. Want ik heb de overkomst van die eerste V2 vanuit achter het huis. Ik woon in de binnenstad van Den Haag. En dan zie je heel duidelijk hier op die foto die condensstrepen. Dat was natuurlijk het saillante punt. Ook de Nederlandse bevolking betaalde een zware tol aan de Duitse raketwapens, zoals de heer Kleine Toereers uit Overijssel zich herinnert. Het was 4 december 1944 in de namiddag. Ik kwam van het land toen ik opeens uit de lucht een wonderbaarlijk ding zag vallen. En waarschijnlijk was het een V2, afkomstig van de Duitsers. En ik liep misschien een 10-tal meters het land op en daar zag ik een diepe kuil. En onder in die kuil daar brandde een felle vlam. Een reetje mannen en vrouwen en kinderen en van alles stond eromheen. Plotseling kwam er een geweldige knal. En we zijn allen door die luchtdruk tegen de grond geslagen. Ik heb er misschien nog zo'n minuut of 10 gelegen tussen de doden. Na de oorlog is daar een monument geplaatst waar dat vreselijk ongeluk gebeurd is. Want de mensen uit de omgeving, uit het dorp Luttenberg, die waren van mening dat dat een blijvende herinnering moest zijn aan de naastbestaanden van de slachtoffers die daar gevallen zijn. In totaal 19 doden. En zodoende is daar een monument opgericht waar alle namen van de overledenen staan ingegrift. When your country is at war, as I say in England, right or wrong, it's my country. The country was at war. Had it not been for Peenemünde, I would probably have served in the army or the Air Force and done my duty there. And being at an army station and being told, okay, we developed something of military value here was, shall we say, the only thing you would expect under these circumstances. Was Hitler always enthusiastic about your work? Oh, no, never. In fact, he was very skeptical about it until about 1942. Early in the war, he was undoubtedly of the opinion that anything requiring more than half a year had no military value at all for him because he thought the war would be over by that time. For some reason, he just believed rockets would never fly. I cannot even say that they would have broken my back had I not done it, but if you are in an important position and at the same time fighting for the cause you are working for, it is a tremendous handicap if you don't go along up to a point. So I think you can dig in and resist, but then you have no business being in that position. Na de Duitse nederlaag in 1945 begon meteen een verbeten wedloop tussen Amerika en Rusland om de geheimen van de gevreesde en bewonderde V2.
intelligence sources had told us of the role Dr. von Braun and his Army Superior, General Dornberger, had played in the development of the V-2 program. I believe that the brains of these men, if we could find them, must be put to work on behalf of the United States. After all, they were the world's only experienced missile team. I later cabled Washington and requested authorities to search for and bring 300 of the leading German rocket scientists to the United States. I found I was championing a very unpopular idea. So before long, I was in the Pentagon pleading the case in person. I finally succeeded in gaining approval, not for the 300 German scientists which I had requested, but for only 100. This was the beginning of Operation Paperclip. At the same time, I ordered my assistant, Colonel James P. Hamill, then a major, to get to Nordhausen as fast as he could and to move out enough V-2 parts to assemble 100 missiles before the Russians took the area over. Somehow Hamill and his men found enough boxcars and quickly loaded them with the V-2 component parts. When I returned to Germany, Hamill and his men had managed to get these boxcars and their precious cargo into the American zone 2 days before the Red Army moved in. Our agents had gotten into Peenemünde, found the place stripped and in ruins, and the Red Army in control. There was no sign whatsoever of Dornberger, von Braun, and the other scientists. Terribly disappointed, we presumed that they were all eastward bound. We intensified Operation Paperclip. In some unoccupied areas, we had to parachute our specially trained agents in on the chance that some of them might still be found. In other places, we set up key roadblocks. We found some important scientists, but it looked like the ones we really wanted had slipped through our net. 2 of the people specifically had been in charge of hiding in the Harz Mountains all of the V-2 documents and some important hardware. Dornberger, my brother, 5 others, and myself ended up in a mountain resort hotel on a pass separating Austria and Bavaria. And we stayed there for several days, so we were sitting on top of a line which separated French troops from American troops. The intent, obviously, was always to get in touch with the Americans rather than anyone else. One fine day, posters on top of the pass indicated that this was French-occupied territory. And that triggered a decision, obviously, to get out of there and fast, because we didn't want to be overrun by the French. I was sent down to establish contact with the American troops, and I rode a bicycle down the hill. As I reached this first village down in the valley, an American soldier stopped me and took me to a lieutenant who was just shaving and really too busy to talk to anybody. But after a while, he got out, and I told him very briefly that my brother and a few others were sitting up on top of the mountain hoping to surrender to the American army. And he appeared very reluctant to continue the conversation because he thought that I was a traitor on my own brother. And that didn't impress him at all. It then took him about 10 minutes to establish contact with the CIC headquarters, the intelligence service headquarters, and all of a sudden he came back and offered me cigarettes. The name meant something to them, obviously, and within minutes the whole attitude changed. And he says, we don't want to send American troops into French-occupied territory. That'll cause a diplomatic problem, and we'd rather have you come down yourself, and the moment that you cross the line, we will escort you down. And that's exactly what happened the next morning. So we drove in our own German military vehicles down, were escorted by jeeps right and left, and went down to a town called Reutte, which was the headquarters of the local Army intelligence. And there, I must admit, we were received like royalty. Von Braun had bij een auto-ongeluk toen hij uit Berlijn kwam zijn arm op 6 plaatsen gebroken. At that time, we were convinced that
we were at least 10 years ahead of other nations with our development. That was confirmed later on after the war by all other scientists. And we had something to give. And at that time we were convinced, we, the same as the leading people in Germany, that it wouldn't last long, that the Americans would have a war with Russia. This group of 5 people came over first, and they went to Aberdeen Proving Ground to sort out all of the documentation that General Toftoy referred to as having been collected in boxcars, as well as some hardware that had been shipped over to Aberdeen Proving Ground, and sorted it out and helped the American authorities to, dispose of it or collect it or put it in archives or put it to some use. We were then loaded onto a converted passenger liner, converted to a troop transport, the SS Argentina, and sailed for Manhattan. In early December, we finally arrived in El Paso on the Mexican border, and then Fort Bliss and White Sands, which is about 50 miles north of El Paso, became our home for the next 4.5 years. Intussen waren de onderdelen van meer dan 100 V2's van Duitsland overgebracht naar White Sands en Fort Bliss in Amerika. 8 maanden later werd de eerste naoorlogse V2 gelanceerd. In nauwe samenwerking werkten de Duitse specialisten met de Amerikanen aan een geperfectioneerde V2, de WAC Corporal, die in 1952 gereed was. De lancering van de Redstone-raket bevestigde ook in Amerika de reputatie van Wernher von Braun en zijn 118 medewerkers. De Amerikaanse generaal Bruce Medeiros voerde het bevel over de werkzaamheden van de Duitsers. Hij vertelt: They first were kept in very tight control until after the whole of the war was over. And it was not very much known around through the military generally that this was going on, that there was this sort of thing. I had had a hand in getting the first batch of V2s out of the tunnel over there and back to our country. And so I kept up with it. I knew what was going on. But generally throughout the Army, there was not much attention paid to it. And it was 1950, I believe, when they decided to move the whole thing to Huntsville and to reactivate this reservation that was there. And that was the first time that it became general knowledge or began to spread at all. But still at that time, the individuals were not well known. Wernher was not a name to the American people yet at that time. Bruce Medeiros was later dominee in Florida, waar hij Kurt Debus als buurman had. Debus was een van de bazen in Peenemünde en directeur van Cape Canaveral. We were asked to do something to help the West in building up a new rocket. The Korean War came along about that time, and great hopes was put on the development of a 150-mile rocket, which later became the Redstone rocket. Terwijl de Amerikanen von Braun en zijn 118 medewerkers binnenhaalden, wisten de Russen 3000 V2-technici te verschalken. De Wernher von Braun van de Russen werd Dr. Helmut Gottrup, die liever nummer 1 in Rusland was dan tweede man in Amerika. Dit is zijn verhaal. We made in fabrication in Eastern Germany about 30 V2s out of old parts which were left after the war. And half of this quantity went as
whole rockets on their special cars to Russia. The other half went in pieces. That means the 3 or 4 big pieces from which you can construct a rocket. And later on, in shooting these rockets in Russia, the fully one, which were as a whole transported to Russia, were named the German, and the ones which were brought in pieces to Russia were named the Sovietics. And therefore, if in the time when we were on the shooting range in Kapustin Yar, all Russian officers were very happy if more Sovietsky rockets had a good range than the German one. Overall, I could say I helped a little bit with my people to make the balance balanced between the big two nations, and that could be a reason for not having a war yet. Op 4 oktober 1957 werd de wereld opgeschrikt door een onbekend signaal uit de ruimte. De Russen hadden als eersten de Sputnik in een baan om de aarde gebracht. Es war eine unvergessliche Angelegenheit für mich. Das Telefon klingelte, da war ein Reporter von New York am Apparat und er fragte mich, was ich denn für einen Kommentar dazu hätte. Ich fragte ihn, wozu? Ich hatte keine Ahnung. Und er sagte, ja, haben Sie denn nicht gehört, die Russen haben gerade eben einen Satelliten erfolgreich in den Orbit gebracht. Und Sie können sich vorstellen, dass das natürlich das Gespräch des Abends war. Newly named Secretary of Defense, McElroy, was visiting us at Huntsville the night that we got word of the launching of the first Sputnik. Werner and I, as if we had been galvanized by the same spring, we got a hold of McElroy. We practically almost got a hold of him physically. We both of us, I think, felt like shaking him. He was the upcoming Secretary of Defense. And all we could say was, see, this is what's happened. And the general on my side said, oh, that little bauble. But it made... was not General Medeiros. No, on the contrary, but I do not wish to say the name. That little bauble, and I think he would have liked to eat his words later on. And I still remember that Werner said we could do it in 60 days, and I said, no, Werner, that's too fast. We can do it in 90 days. We've been assigned the mission of launching a scientific Earth satellite. And we will use the Jupiter-C configuration as a carrier that we developed along with the Jet Propulsion Laboratory. I promised the Secretary of the Army that we would be ready in 90 days or less. Let's go, Werner. Wir haben es nachher, glaube ich, nach 81 Tagen geschafft. Sie haben es eingehalten. Ja, wir bekamen das grüne Licht nicht gleich, weil Mr. McElroy ja natürlich das Amt noch nicht angetreten hatte. Aber 2 Tage nachdem er Verteidigungsminister wurde, bekamen wir ein Telegramm. Es hieß ganz einfach, go ahead, McElroy. Dat was een triomfantelijk moment voor generaal Medeiros en de ploeg van von Braun. Ze gingen koortsachtig aan het werk om de achterstand op de Russen in te lopen. Een andere Amerikaanse groep werkte intussen aan een satelliet die gelanceerd zou worden door een Jupiter-raket van het leger. James Van Allen coördineerde het hele programma. Maar in die periode bestond er nog een felle rivaliteit tussen leger, marine en luchtmacht die elkaar de leiding van het ruimtevaartprogramma betwisten. Die rivaliteit leidde tot catastrofes, onder andere bij de marine. I put it this way, that we cannot and will not ever get into this race as we should, so long as all of our objectives are short-term objectives. We've got to have no finite end to our objectives. The end of our objectives should be as far as we can see at any given time. But right now we need a 10 to 12 year program that has as its ultimate goal the manned domination of space. And if we don't, we're going to be in trouble. 31 januari 1958 was de allesbeslissende dag voor Medeiros, von Braun en alle medewerkers. Okay, we'll start now. Any fuel loading? Okay, check the utility room fuel vapors and notify the blockhouse when we're clear to start generators. AFMTC telemeter calibration tape on.
Hold. Telemeter indicates that jet vane 2 is deflected. What do you want to do? Forget it. Okay, resume count. Okay, shall we go ahead, Jim? It looks like it. Roger. All right, give me range safety. JPL telemetry recording on. Frequency 111, Terry. Roger, Joe. 15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Firing command. Firing command. Fuel tank pressurized. Block tank pressurized. Missile power. Ignition. Base tank. Lift off. Lift off. De lancering werd een succes. Maar het leek de betrokkenen een eeuwigheid te duren voordat ze de signalen uit de ruimte hoorden. You can send this off to the secretary. That our satellite is definitely on orbit. We had offered to launch the first satellite a long time, and we had one ready to go. We had a long-range missile based on the same principle, only no satellite in it. No solid rocket stage on that very last end. The basic vehicles were there. We had 6 of the 3-stage vehicles. We had no completed 4th stage, which was the satellite itself, but was also the final accelerator. Over a year, we were capable of launching a satellite and were not permitted to. For reasons, General Eisenhower, the president at that time, did not wish to have a military rocket deliver a so-called peaceful satellite. It was the International Geophysical League, and he didn't want to do it. And so the poor army was standing by with a ready satellite and wasn't permitted to launch it. Schaarse successen werden afgewisseld door pijnlijke mislukkingen die heftige reacties veroorzaakten in de publieke opinie. Verify ready to fire. Telemeter tape on. 4, 3, 2, 1. Mark 60 seconds. Final weight reading. Automatic clock stopping off. Firing command. Firing command. 3, 2, ignition. Right. Opnieuw sprong von Braun in de bres voor zijn ruimtevaart. Hij ging naar Washington om meer geld los te krijgen. I think we had an impressive number of successful satellite and deep space flights during the past year. And I think in the area of scientific achievement, the field of space exploration, we probably have caught up very well. In fact, many people believe that we have produced more scientific knowledge with our smaller vehicles than the Russians have with their much larger ones. Do you share that opinion? In the scientific field, yes, sir. But I believe the Russians still have an edge on us in the payload capability, and it is for this reason that it is felt that the Saturn booster is so vitally necessary.
The Saturn booster will be at least twice as powerful as the most powerful Russian rocket demonstrated so far. And if we continue working on the Saturn on an accelerated rate, we feel we have a very good chance of catching up with the present Russian payload capabilities. Do you feel better now that the president has asked for more money for Saturn? Oh yes, definitely. And now we can develop a sound program with emphasis on reliability and component testing and all the other things we couldn't afford so far. In april 1961 ging de eerste Russische cosmonaut Yuri Gagarin de ruimte in. Een maand later werd hij gevolgd door de Amerikaanse astronaut Alan Shepard. De race naar de maan was begonnen. President Kennedy mobiliseerde de Amerikaanse natie. I believe that this nation should commit itself to achieving the goal before this decade is out of landing a man on the moon and returning him safely to the earth. In 4 jaar tijd bouwde men op Cape Canaveral een gigantische lanceerbasis. Het Amerikaanse congres stelde vrijwel onbeperkte fondsen ter beschikking. En in die uithoek van Florida verrezen indrukwekkende gebouwen. Het 150 meter hoge assemblagegebouw, controlekamers, kantoren, kantines en lanceerplatforms. Er woonden en werkten 50.000 mensen. President Kennedy volgde de vorderingen op de voet. On the next flight we have no useful payload at all. The problem here is nobody wants to entrust a multi-million-dollar payload to a completely unproven launch vehicle. For that reason we fly the next test, lavishly instrumented for launch vehicle development, but with no useful payload whatsoever. We just have a water tank in the nose. De verbijsterende verovering van de ruimte ging gepaard met mislukkingen. Bij de gesimuleerde vlucht van de eerste Apollo-capsule kwamen 3 astronauten om in het vuur. Toch vloog op de vooravond van Kerstmis 1968 voor het eerst in de menselijke geschiedenis een Apollo-capsule rond de maan. De bemanning van deze Apollo 8 las uit het Bijbelboek Genesis. In the beginning, God created the heaven and the earth. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. And God said, "Let there be light." And there was light. And God saw the light, that it was good. And God divided the light from the darkness. Het jaar daarop landden de eerste Amerikanen op de maan. De droom van von Braun was werkelijkheid geworden. En Kennedy's belofte van 25 mei 1961 werd ingelost. Een belangrijke periode was afgesloten. Contact light. Okay, engine stop. ACA at a descent. Mode control both auto, descent engine command override off. Engine arm off. 413 is in. We copy you down, Eagle. That's one small step for man, one giant leap for mankind. De man wiens obsessie realiteit was geworden, kreeg in zijn woonplaats Huntsville in Alabama een overweldigende huldiging. When I was 17 and started all this, the moon looked a lot closer to me than it did for a long, long time in between. But today it looks again very close. But in the meantime, of course, we've learned a few things. Among others, I've learned, for example, what $1 billion is. Something I had no conception for in the early days. We were space fanatics. We wanted to go to the stars. We talked about it, but we worked on a weapon. And somebody in the German hierarchy decided we should be supervised. And they sent some spies in our private discussions, and they listened
to our posting of our people, they want to go to the moon. And then Hitler said, in a war, talking about going to the moon, they should make the rocket ready for operation at the front and not going to the moon. That is sabotage. They didn't spend their energy for the weapons, they spent their energy for dreams. And therefore Braun and 3 of his boys were arrested and put in jail. It took me I went there to Hitler's headquarters and told him how the situation is. And he said, okay, if you guarantee and vow, and give me your oath, that without these people the weapon cannot be finished, you get them free. I did, and I got them free. I sometimes wonder whether I shouldn't have worried a little more about some of these aspects. And as I grew older, of course, and saw the suffering that's involved, you rethink some of these things. On the other hand, I do not believe that I'm all alone in this respect, because I think, as I see, the early pioneers in aviation probably went through exactly the same thing. They wanted to fly, and they tried to find the money wherever they could get it. Zijn leven lang had Wernher von Braun respect en lof voor de Amerikaanse pionier Robert Goddard. Maar in tegenstelling tot von Brauns loopbaan werd Goddards pionierswerk door de oorlog afgebroken. Reeds in 1929 lanceerde Goddard zijn eerste raketten met vloeibare brandstof. Dat was een experiment dat von Braun inspireerde tot zijn proeven. Goddard overleed in 1945 voordat hij getuige kon zijn van de fantastische vorderingen op het terrein van de ruimtevaart, waarvoor hij de eerste fundamenten legde. Ondanks de imposante successen begonnen steeds meer mensen zich af te vragen: draagt de ruimtevaart daadwerkelijk bij aan een vreedzame, rechtvaardige samenleving op aarde? Ich glaube, dass sowohl in der Wissenschaft als auch in der Technologie es absolut notwendig ist, dass ein Stimulus vorhanden ist. Das ist bei weitem der effektivste Stimulus erwiesen, alle Gebiete hereingreift. Ich glaube, wenn man heute der amerikanischen Industrie und der amerikanischen Wissenschaft diesen Stimulus wegnehmen würde, dann würde das zu ganz katastrophalen Folgen führen. Und ich habe auch das Gefühl, dass in der Sowjetunion genau dasselbe gilt. The push he gave his total cause, and the ideas he put to work in building these large boosters, and in use of space, the satellites, the space stations that he proposed, all of that had a tremendous influence on the development of the rocketry and space use. Throughout that whole command, von Braun with the scientists and the people of technology in the laboratories, and then with the military that had been handpicked to support the other parts of the operation and to bring industry in with it. See, we depended a lot on industry. We had a communication net that was superb with the industries that were supporting us. The whole thing was just a smooth, very smooth, well-oiled machine. Braun, same as myself, followed this philosophy. When you recognize something as possible, do all you can to do it. All you can. Give everything you have and get your co-workers. You can't do it alone. He was certainly the most challenging boss to work for and to work with. He is an extremely unusual man in every respect. Very outstanding in his talent, in his brilliance, in his flow of ideas, in his capability to be a leader, to produce not only new ideas but solutions to problems which seem insoluble at first. Wernher von Braun stond toen op het toppunt van zijn roem. Hij werd overladen met eerbewijzen uit de hele wereld.
Het Apollo-programma liep ten einde. Alle vluchten naar de maan op één na waren voltooid. Het eerste enthousiasme ebde weg. De volgende ruimtevaartprogramma's waren bescheidener van opzet. Von Braun was daar niet verbitterd over. Hij beschouwde zijn taak als volbracht. I think I'm very optimistic that man will stay on top of things in spite of the problems that engineers, among other people, create. I think somehow space flight for the first time gives mankind a chance to become immortal. He resigned because nobody can do more than one big world-changing thing than once in his lifetime. His time was up. 40 seconds away from the Apollo 11 liftoff. All the second stage tanks now pressurized. 35 seconds and counting. We are still go with Apollo 11. 30 seconds and counting. Astronauts report it feels good. T-minus 25 seconds. 20 seconds and counting. T-minus 15 seconds. Guidance is internal. 12, 11, 10, 9. Ignition sequence start. 6. In juni 1977 stierf Wernher von Braun aan kanker. Het onbekende kleine velde de man die de mens de weg wees naar de onmetelijke ruimte. En dat was niet de enige tegenstrijdigheid in zijn leven. Eens liep hij de kans als oorlogsmisdadiger te sterven. Maar de wereld zal hem gedenken als de glorieuze grondlegger van de ruimtevaart. Wernher von Braun. By for mode 1 Charlie. Mark, mode 1 Charlie. 1 Charlie. Houston, you are go for staging. Board cutoff. Command board cutoff.
Opname.